Ik was op de verjaardag van een vriend van mij, Danny, en daar raakte ik aan de praat met een meisje en we hadden het een beetje over van wie wat doet. En dus op een gegeven moment vertelde ik dat ik Zazu speel in The Lion King en zij ontplofte van enthousiasme. Ze was er 2 weken daarvoor geweest en ze had zo ontzettend gelachen en ze had gehuild bij de opening en bij het nummer van Rafiki. En ik werd overspoeld door allemaal verhalen. En dat is wat ik sowieso zo mooi vind aan deze voorstelling, dat mensen niet alleen maar zeggen, oh ja, was leuk, maar nee, er is altijd veel meer. Er zijn verhalen en dat maakt allemaal emoties los. En dat zorgt ervoor dat ik zo blij ben en zo, ja, ik haat het woord hashtag dankbaar, maar ik ben wel heel erg dankbaar dat ik in deze voorstelling speel. Stem op ons!